Amen. Nou, ik ga het klein beetje wegdraaien, die waar is. Amen. Vergeef mij. Van die topic af, die waar is. Amen. Nou, de topic is Susan Generation. Amen. Die waar is. Uitgekies. Amen. Ze is uitgekies. Amen. Nou, als ze uitgekies is, die waar is, dan is het bij je speciaal, die waar is. Amen. Hij draagt bij je kracht. Amen. Hij is gelijk. Amen. Dat is goed, die waar is. Amen. Nou, zeven persoon langs zijn. Wacht. Amen. Amen. Nou, ik ga praten over het topic. Wacht. Amen. Wacht. Ik heb vier schriften die waar is. Amen. Als we die Bijbel op te maken, die waar is. Ik heb vier schriften. Amen. Als je een pen hebt, kan je het neerschrijven, die waar is. En ik kan schouwen, die waar is, dat onze generaties willen wachten. Amen, die waar is. Ons wil niet wachten. Ons wil niet wachten. Ons hou niet van wachten. Alles moet gebeuren volgens ons tijd. Amen. Alles moet gebeuren volgens mijn tijd. Amen. Maar de Heer zegt, ons moet wachten. Ons moet wachten. Nou, ik ga lezen die waar een klaagliederen. Het 3 van de vers 27 zegt, God is die Heer voor hulle wat op hem wacht. Psalm 34 vanaf vers 37 zegt, hij zegt, wacht op die Heer en hou bij zijn pad. Dan zal hij jou aanzien geven om grond te bezitten. Hij zal toekijken waar de goddeloze uitgeroeid worden. Amen. Romeinen 8 vanaf vers 22 zegt, maar als we hoop op dit wat ons niet zien, dan wacht ons daarom met volharding. Amen. Jesaja 40 vanaf vers 31 zegt, ja bekendste Heer zegt, maar wie op die Heer wacht en wat aan de kracht, alles zal groeien, en dan groeit die wat groeien. Zoals de adem, alles zal afkomen, maar wordt niet afgemaakt. Halleluja, halleluja, maar wordt niet mogelijk. En daar stopt die bij. Zeg het op zijn naam, zeg ik, wacht. Nou, ons moet wachten. Nou, ons kennis van de Heer, ons is ongeduldig. Ons wil niet wachten. En ik aanschouw die maar eens. En die tijd wat je wil opgeven, wat je niet meer wil wachten, apostel. Wil je Heer op jou deurkomt, die maar eens. Maar is de aanwezen, ze wil niet wachten. Nou, ons moet op die Heer wachten. Van die Heer, amen. Ik wil die jonge mensen bemoedigen, kom eens wachten. Kom ons dienen, maar en niet wachten. Maar en niet wachten ons net voor je. Moet ons die Heer dienen, amen. Moet ons die Heer voor je samen. Maar als we dit tijd doen, die ons dienen komen, amen. En dan zit we met dit die maar. Ons zit ook niet op vreugde, amen. Maar als bij je belangrijk die maar is, om te wachten die maar is. Zo'n klein verhaaltje die maar is. Die arend die maar is. En leven voor 40 jaar. En ik kom op een punt waar ik om 40 jaar kom. En ik kan niet meer doen wat ik gedaan heb. Die amen die maar. Ik kom met besluit waar hij nou. Ik kom met besluit, apostel, waar hij moet besluit tussen leven en dood. Ja, en ik leef voor 40 jaar. En het komt dat hij besluit, hij gaat die pijnlijke proces gaan hij maar deel gaan worden om te gaan leven, amen. En hij gaat wachten naar die berg toe, amen. Hij gaat naar die hoogste berg toe, amen. En hij kan een beste vanaf. Hij trekt om vleren uit die water. En het vat voor 150 dagen, amen. Ik kan schoon 5 maanden. Wat hij wacht om nog 40 jaar te leven, amen. En hij gaat
En dit hoeveel uit, amen. En die ruk komt uit, amen, lieve. En het vat van 150 dagen om alles weer terug te komen. En dat is een mooi voorbeeld, dierbare, amen. Hoe die arend moet wachten, dierbare. Om weer 40 jaar te kunnen leven, amen. Nou, in onze omstandigheden, dierbare, wil ons niet wachten, amen. Ons wil niet roepen, amen. Ons wil alles niet heen. Alles moet het gebeuren, amen. Maar die arend heeft gewacht, dierbare. Nou, in een wachtproces, dierbare, krijg je hij moet op die dag. Hij raakt moedeloos. Hij gelooft niet meer. Hij vertrouwt niet meer. Nou kom ik zeggen iemand vandaan. Kom ons wacht op die Heer.